Welkom bij Kokkerellen met Whitney. Vandaag maken wij een salad. Healthy living and whatnot. Ik heb eigenlijk... Gaat het ook op YouTube? Ik heb geen YouTube kanaal. Even, kan jij geen commentary midden in mijn sessie geven? Ja, dank je. Ja. Ja, kokkerellen met Whitney. Oké. Dus we hebben hierin... Oh, I almost spoke myself in the eye. Oké, we hebben hierin... Mama! Ja, we hebben... sausages. Koren. En... Oh, is mais nou? Wat is het verschil? Huh? Maar wat is het verschil tussen mais en koren? Het is mais. Koren is een lang niet... Is het goed of fout? Anyway, toch? We zetten er nu een paar stukjes appels erin. Oh, hier is te veel licht daar. Yes. Oh shit. Ja, oké, this is what we gonna do. Ja. Ja, we zijn de appels aan het snijden. Kan je geloven dat ik nooit een salad heb gemaakt? So, I don't even know als wat ik hierin heb gezet wel gezond is. Maar, yeah, we gonna find out. So, if I die, it was the salad. And I killed myself. Haha. Mijn moeder gaat het ook eten, dus... She gonna go with me. Nee, maar dit kan niet, alle grap op een stok. Dit kan niet fout gaan. Want op zich ben ik gewoon een heel goede kokkin. Ik weet eigenlijk niet waarom ze me nog geen chef's degree hebben gegeven. Hoor. En bepaalde mensen denken dat ik Whitney kan niet koken. Wel. Is dit koken? Is het koken? Noem je het koken? Wat doe ik? Ik flans iets in lekker. Whatever, maar het is iets dat we kunnen eten. Dat is wat ik hoor. Het is iets dat we kunnen eten. Dus ik ben net naar de winkel gegaan. Al volgens mij 3 weken of zo lust ik een salad. Ik had een keertje... dus aan het werk hadden we een salad gemaakt. En het was zo lekker. Maar fugado, ik weet niet meer wat erin was. Ik weet het echt niet meer. Dus right now we're just winging it. Trouwens, mensen zeggen maar, je mag... eigenlijk wat je in je ijskast hebt, moet je gewoon erin gooien en weet ik veel. En een lekker sausje. I don't think that makes any sense. Maar goed. Ik had niks in mijn ijskast. Dus ik ben naar de winkel gegaan. Er is een soort... Ik zocht eigenlijk ook naar het sausje. Het is een soort... I wanna say orange-achtig sausje. Maar ze hadden dat niet bij de winkel hier. And I'm not about to drive all the way naar een van die bougie winkels om een saus te gaan kopen. So that ain't gonna happen. That ain't gonna happen. Dus we gaan ons eigen sausje maken. Maar die saus was lekker, man. Saus was echt lekker. Want bij de winkel hadden ze alleen knoflooksaus en een soort Italian dressing iets. Maar ik had die Italian dressing iets al geprobeerd en ik vind het niet lekker. No, that's just me. Ik vind het niet lekker. Dus we gaan ons eigen sausje maken met simpelweg mayonaise en ketchup. I think that totally negates the healthy part of it, but whatever.
Zo, ik ga even door met het snijden van de appels. Of appelen. Wat is het? Appels of appelen? Appels. Oh shoot, ik moet weer naar school. Oké, de appels. And I'll be right back. Toodles. Oké. We hebben er ook rode uitjes. Oh, they be burning my eyes. En tomaat in gedaan. Toch? And now we're going to toss the salad. Ooh, I feel so bougie. Oké dan. Ik zocht ook naar komkommer, maar ik kon niet vinden. Ik weet niet als ik het goed toss. Maar I'm doing my best, y'all. I'm doing my best. Er komt er wel een heerlijke aroma uit. Jawel. Oké dan. Er is in ieder geval genoeg koren in, hoor. Genoeg koren. En sausages. Ja, man. Oké. We have tossed the salad. En nu gaan we het sausje maken. Ja? Waarin? Zo. Oké. Zaanse mayonaise. Het is mijn favoriete mayonaise, hoor. Je ziet me zelden een andere eten. Ik weet niet als dat te veel was. Of als dit te veel is. We gaan hem hierin maken. Zo'n kopje. Maken. Zo'n kopje. Mabel's tomato ketchup. Lord, my eyes are burning! Okay. Oh shit. Okay. Ja. Flink roeren. Maar wat kan ik anders erin doen? Huh? Je hoeft niet te weten welke saladje ik maak om te weten dat ik voor een extra smaakje dit en dat erin kan doen. Zie je, dat is waarom je geen chef bent, hoor. En ik wel. Wel, chef besluit dat we het precies zo gaan laten. So. You hope you won't die, no? Appropriate bij het koken is altijd parmobier. Niet erin doen, ja. Het is voor jou. Treat yourself. Treat yourself. Ik ga opscheppen. En proeven. Ja, man. Oké. Nog geen saus, nog geen saus. Laten we zien. Oké. Flinke hap. Met alles erop. Het is nu al lekker. We gaan een beetje saus erop doen. Klein beetje, niet te veel. Goed roeren. Zoals is het die dat saus? Ma, die of dat saus? Die saus? Oké. Oh, even tegen me nog eens op Facebook. Die saus er goed in is. Ja, jawel. En dan nu
Lord, you have blessed me with gifted hands. Okay. I'm still alive. Dit is echt lekker hoor. Ja. Simple as, I think 5 ingredient salad or something. But anyway, het is lekker. Huh? That's it. Tune in next time for Kokkerellen met Whitney.